We zijn in Nijenwier en we zijn hier omdat meneer en mevrouw Kloostra hier wonen. En ze zijn jood 54 jaar getrouwd. Nou, dat is natuurlijk een groot feest. En ze zijn opnieuw terug de borden. Want die zeiden, ja, het zijn zulke leven borden, dus die verdienen je wel een mooi pakketje. Dus ja, ik heb er iets heel moois meenam van echte bakker Eddie de Jong. Er zitten al je lekkere dingen in, dus dat komt vast wel goed. Nou, even kijken. Ja, er is wel een tussen, hè? Ja, ik zeg je. Ik zeg je. Oh, ik bel je even om. Goeiedag. Ja, maar dat is joker. Ja, we hebben iets heel erg leuks. Ben je mevrouw Kloostra? Ja, altijd west. Maar je mag wel inkomen, je moet net bij doorstaan. Maar je bent er wel blij met, toch? Heel blij. En we zijn ook zo dankbaar dat we dit beleven mee. Verrassend dichtbij.